Voor mij betekent pride namelijk naast het standaard trots het innemen van je ruimte en het je niet schamen voor de ruimte die je mag innemen, die je moet innemen. Hallo beste mensen, mijn naam is Hassan Guk. Ik ben spoken word artiest, dichter, host, presentator. Hoe ik mijn identiteit vier is door middel van de teksten die ik schrijf, de voordrachten die ik doe, hoe ik me gedraag op een podium, hoe ik presenteer, maar ook gewoon hoe ik me beweeg door het dagelijks leven. Ik denk dat ik het vier door het alledaagse eigenlijk op me af te laten komen en niet bang te zijn. Dat is voor mij een beetje hoe ik het vier. Want ik vind niet dat we maar één momentje per jaar moeten pakken om als paradepaardjes door een gracht te hoppen. Ik vind dat we dat elke dag eigenlijk mogen en moeten vieren. En die ruimte ook moeten pakken. Dus dat is ook wat ik probeer te doen. Ik probeer mezelf te omringen door mensen die van mij houden zoals ik ben. En dat vind ik ook een manier van vieren. Door ervoor te zorgen dat jij in je meest natuurlijke staat comfortabel kan zijn. Dat is eigenlijk het grootste cadeau wat je eigenlijk jezelf kan geven, is door niet maar één moment daarvoor te pakken. Ik voel me het meeste thuis op plekken waar ik gewoon mezelf kan zijn. Dat is misschien een heel cliché antwoord, maar beter dan dat kan ik het eigenlijk niet maken. De plekken waar ik niet hoef na te denken over hoe ik praat, over hoe ik me kleed, of over de dingen die ik leuk vind, of over de hobby's die ik deel, of de mensen die ik daar tegenkom, dat ik me daar geen zorgen over hoef te maken. Ja, ik denk ook de plekken waar mijn stem het minst hoog is. Zodat ik echt in rust kan praten en niet uit een soort van nervositeit misschien een hogere stem ga opzetten, of misschien niet helemaal weet welke houding ik mezelf moet aangeven. Ik denk dat. En dat hoeft niet per se op één plek te zijn. Ik zou tegen mijn jongere zelf zeggen, doe meer, ga sneller, eerder op zoek naar mensen zoals jij, gelijkgestemden. Zorg dat je in de juiste spaces terechtkomt. Zorg dat je naar verschillende feestjes en ook meer gaat. Zodat je die mensen ook tegenkomt. Want helaas is het online wel mogelijk. Maar in het echte leven is het toch anders. Als je mensen alleen maar online spreekt en ze vervolgens op straat tegenkomt, dan kan er ook niet altijd een klik ontstaan. En als je dat doet vanuit een basis, vanuit een echte interactie, een menselijke interactie, dan gaat dat veel organischer en natuurlijker en voelt dat veel fijner aan. Dus dat zou ik tegen mezelf zeggen. Zorg dat je op meer plekken terechtkomt zoals mensen zoals jij. Zodat je toch vaker kan zien dat er nog meer mensen zijn zoals jij, ook buiten de missende representatie. Voor mij betekent pride namelijk naast het standaard trots het innemen van je ruimte en het je niet schamen voor de ruimte die je mag innemen, die je moet innemen. En dat ook echt te dragen. Dus zowel in misschien je kleding, in je gedrag, in de manier hoe je praat, in de dingen die je doet in je leven, dat je daar je ruimte in mag nemen. Nogmaals, dat je je daarvoor dus niet moet schamen. Voor mij is dat belangrijk omdat ik eigenlijk vind dat in Den Haag dat we nog
tekort komen aan Pride representatie. Er is natuurlijk ook niet elk jaar hier volgens mij een volwaardig Pride evenement, zoals bijvoorbeeld in Amsterdam of in Rotterdam. En we zijn toch wel de derde grootste stad, dus ik vind dat daar verandering in moet komen. Dus daarom vind ik het goed dat er een organisatie is die zich daar hard voor maakt, zodat de mensen die het steunen, net als ik, zodat wij ons daarachter kunnen scharen.